Ja, we hebben een nieuwe cadeau gekregen. Ja, onderval me weer een beetje mee. Ik zeg niet dat jij dat met mij moet doen, met die bonnen, maar ik vind dat raar dat je dat niet... Raar? ...niet doet, ja. Misschien moet jij morgen gaan we naar die sauna, gaan ze dat doen. Ja. Zot, heb je geen probleem mee dat ik je direct in je blote zie, of wat? Ja, als je dat je doet... weet hoe dat ik naar die sauna ga gaan voor je in je blote te zien, en niet voor de sauna, hè. Ja, wat dacht je? Ja. Achter 5 minuten, ja, eerst, zijn we weg. Ik zal eerst in mijn blote staan, 5 minuten, en dan kunnen zien, en dan zullen we naar de sauna gaan. Huh? Dat is goed, afgesproken. Ja, oké. Okay. Ja, dan is mijn sauna al zeker geslaagd. En nu nog, zoals het ontspannend. Ja, nee, maar zo, je hebt daar geen probleem mee. Dus ik zei het nu, kijk, gaan we samen een bad bieden, je zit dat direct doen. Hè. Dat is iets anders, hè? Maar, kom maar, jongen. Dat is iets anders. Wat is het verschil? Dat is... Het, ik zeg het toch, dat naakt is gekoppeld aan de sauna. Dat is niet dat je... dat naakt is gekoppeld aan dat bad ook, hè? Had je niet een bikini in een bad krijgen, of wel misschien? Dat is toch anders. Dat is juist hetzelfde. Het doel is anders. Het doel? Het doel is ontspannen. Sauna en zweten in de sauna. Het doel in en dat bad zweten niet of wat? Is niet zweten in een bad. Met esco water hebben. Maar ik ben er wel van, ik geef dat toe, ik ben er wel van verschoon. Maar het veel vrouwen niet zeggen, dat durf ik niet. Hij praat erover like dat hij al dagen in bloed in het park loopt of zo. Zo kom je echt over, hè. Dat je nee, dat precies niet anders, dat je dat zo gewoon zet dan. Dat is niet dat ik overal in mijn blote wil lopen. Hè. Dat is gewoon normaal bij mij. In de sauna is dat bloot. Ligt dat niet aan mij? Ja. Ja? Ja. Intimiteit in het experiment is helemaal anders dan intimiteit in een echte relatie, vind ik. Ja, bij mij is dat een verschil. Ik zit daar minder open in, omdat ik nog niet zo dat vertrouwd gevoel heb. Ik wil naar de sauna gaan, met u. Voor naar de sauna te gaan. Ik ga niet gewoon in bad gaan, zodat jij mij met een blote kunt zien. Dus je gaat niet in bad voor in bad te gaan? Ik ga nooit in bad gaan, altijd in een douche. Oké. Okay. We gaan samen in een douche. Gaan mee of niet? Ja. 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 We zijn op bijna alle vlakken open en eerlijk, heb ik het gevoel. Het enige onderwerp dat we... Op dit moment heb je nog een beetje mijden of dat nog een beetje onwennig is, is seks. Dat merk ik wel, als we daarover praten, dat dat zo nog... Oh, like, twee kindjes die nog nooit seks gehad hebben. Oh, stop het. Oh. Dat had ik nog niet verwacht, dat je zo preuts waard. Preuts? Dat is preuts. Schaam je minnen dan? Allee, joh. Nee, zelfrespect. Nee, zelfrespect. Nee, dat is al die mensen die naar de sauna gaan, hebben geen zelfrespect. Ja, wel, maar ja, die zijn daar, staan daarvoor open. Ik ben dat gewoon niet gewend. Maar op straat loopt de hoed niet in bloot. Ik ben ook niet gewend van met een vreemde te trouwen. Hè. Ik doe het wel. Hè. Ja, dat is waar. Oh. Af en toe moet je eens buiten je comfortzone treden. Ja, maar niet bij mijn kledingzone. Iedereen kijkt in de sauna, maar je moet dat subtiel doen. Ah. Kijk, voilà. Dat heeft hij mij nu gewoon juist gelijk. Ja, maar kijken om te vergelijken. Hè. Niet kijken om... Weet ik veel. Kijk om te vergelijken. Ja, bij vrouwen is dat zo. Oh mijn jongens, toch. Bij mama misschien ook, ik weet. Bekijk nu onze volledige aflevering online en ontdek nog meer programma's. VTM, je beleeft het hier. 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 En hier.